rekaman kan deramu benar. Ya befner nabarau Hi Sofia Baine Ya bisa sayang curimu benar ya bes bernabayo Bape Caruano Rosa son befnaira na prove mona En dat dit gebeurd is in een huis van God. De God van liefde, gerechtigheid en vrede. Dat bergt troost in zich. Troost is niet dat verdriet oplost. Maar troost helpt om het verdriet te dragen. Het is een troostvolle gedachte dat Joop nu in het hemelse huis van God, van zijn Vader, thuis is. Helpt ons in ons verdriet. Geeft ons het besef dat Joop niet weg is, maar geborgen mag zijn in uw hand.
uw huis. We hebben u nodig. Ook om u te danken voor wat Joop in de dagen van zijn leven gegeven heeft. Voor de mensen en de dingen die zijn leven betekenis gaven. Waarin hij voor ons van betekenis was. Goedemiddag, lieve familie en vrienden. En goedemiddag, Tette. Allereerst bedankt voor iedereen die hier vandaag aanwezig is voor Tette's afscheidsdienst. Ik ben Jusina, dit is mijn eerste kleindochter. Dit is Jeslia, Shavila, Otniel, Daniel en Benaya. Ruben is er ook bij vandaag, maar die is aan het slapen. Dus wij gaan eventjes wat vertellen over Tette. Toen we dit aan het regelen waren voor Tette, dus we alles zelf ook wel wat wou doen. En ik ga zo ook zingen, maar eerst wou ik nog wat vertellen over Tette. Over hoe hij was als opa voor ons. En daarvoor heb ik ook gevraagd aan alle kleinkinderen wat hun lievelingsherinnering was samen met Tette. En mijn lievelingsherinnering vertel ik als laatste, maar eerst komt Jeslia. Mijn leukste herinnering met Tette is dat we samen in de Bastiaan zaten en soep gingen eten. En Tette maakte altijd die leuke grapjes. De leukste dingen met Tette was toen ik uit school kwam. Ging ik altijd met Tette met de bus naar Deventer. Daniel en Benaya zijn nog een beetje verlegen, dus vandaar zeg ik wat hun leukste herinnering was. Daniels leukste herinnering was samen met Tette naar de speeltuin. Dat was Ruben. Ruben ging altijd samen met Tette naar de speeltuin. En Daniel ging altijd samen met Tette tekenen en spelen. En de mooiste tekening, wat was de mooiste tekening ook alweer? Dinosaurus. De mooiste tekening was de dinosaurus. En Benaya en Simra, waar is Benaya? Benaya vond het altijd heel erg leuk om samen met Tette te knuffelen en Simra ook. En dat hebben ze ook heel vaak gedaan. Dus dat was Benaya en Simra's leukste herinnering. Toen ik dit vroeg, was het voor iedereen ook wel moeilijk om te antwoorden. Want we hebben natuurlijk heel veel leuke herinneringen samen met Tette. Oh ja, en Otniel's leukste herinnering was ook samen soep eten. En Otniel mocht op Tette's schoot zitten voor de eerste keer. En dat vond hij heel erg leuk. En Tette maakte ook, net zoals Lia al zei, heel veel grapjes met Otniel. En Otniel moest heel erg lachen. En toen, voordat we weggingen, gaf Tette Otniel nog een knuffel en een box en een high five. En toen ging Tette naar huis. Mijn leukste herinnering met Tette was, ja, er zijn er ook heel veel, maar mijn leukste herinnering was dat ik Tette meenam naar de Blind Auditions, naar mijn Blind Auditions. En Tette zat in het publiek en dat is mijn verrassing voor Tette. En ik nam Tette mee en de weg naar het gebouw toe zeg ik, Tette, dit is uw verrassing. Zegt hij, oh wat mooi, wat mooi. En toen vroeg ik aan hem, maar weet u eigenlijk wel wat het is? En toen zei hij nee, hij wist gewoon niet wat het was. Dus ik zeg, Tette, dit is een zangprogramma. Ik doe hier aan mee en u mag mee naar de Blind Auditions. En toen begon hij te huilen, want toen kreeg hij het door. Toen zei hij, oh, die ene van de hele tijd op tv. Dus ik zei, ja, die. Maar hij had dus nog niet door wat eigenlijk nou de verrassing was. Totdat ik dus had gezongen. En hij zei, Jusina, ik ben heel trots op jou. Ja. Oh, jongens, ik probeer echt niet te huilen nu, maar het is heel moeilijk. Tette, we houden heel veel van u. Ja, we houden heel veel van Tette. Zeg maar, Tette kan jullie nu allemaal horen, dus jullie kunnen allemaal zeggen, Tette, we houden van u. Zeg maar. We houden
zelf ook nog wat zingen. Voor Tette is speciaal een liedje uitgekozen. Dus jullie mogen gaan zitten en dan ga ik zingen. Saat ku sendiri, ku lihat foto dan video bersamamu yang telah lama ku simpan.
Selamat jalan buat kakak dan untuk keluarga besar Rumayau dan keluarga besar Imani dan anak-anak semua. Tuhan berkati talenta-talenta yang sudah diturunkan dari Bapa kepada anak-anak. Semoga talenta itu tetap berjalan terus. Karena talenta itu dikasih untuk bangsa, membangun bangsa, menghibur bangsa untuk berjalan ke depan. Saya minta Vinoria menyumbang satu lagu buat kakak yang pernah menyanyi sama-sama dengan kakak. Goeie vader naar onze vader, God van de papa's, God van alle mensen in de wereld. Ik dank jou omdat je hebt gedaan wat God heeft gezegd in je leven. Terima kasih, Yopi selamat jalan. Semoga Tuhan merangkul engkau di hari bahagia yang suci di kerajaan. Terima kasih. En ik wil hoop meegeven. Hoop die blijft voortleven in de liederen die ons geliefde Padre
bandlid, legende van Lamberstad, al jarenlang aan ons volk heeft meegegeven. Dat mag niet sterven. En dat zal ook niet sterven, niet in mijn hart, maar ook niet in de harten van vele Papua's. Omdat die liederen vereeuwigd zijn. En ik hoop dat die liederen zullen voortleven bij de kinderen van Papu'a. Die gezegend zijn met een mooie stem en de gave om mooie liederen te schrijven. De plek die hij verlaat in onze gemeenschap, hoop ik dat die worden gevuld bij kerstfeesten en andere gelegenheden die ons hoop en warmte geven.
Bye.